Let op Oebeles Kokker. 1 man, 2 man, keeper voorbij. En daar is dan het doelpunt voor Harkemassa Boys. De onvallende middenvelder wil meer tijd besteden aan zijn vrouw en 2 baan. Verder in de combinatie met zijn taak als assistenttrainer bij VV Jobbegeer dreig. In totaal speelt het Skokker als een zoon voor Harkemassa Boys. Dat gaat nog altijd goed, maar wie toch het om ermee op te houden. Hoe ik me op dit moment viel, dat is ja, net zo goed als in de top hier, maar wel, ik kom heel tegen bij dat niveau. En dat is, dat is me wel heel wat waard is om zo'n afscheid te nemen. Zo weten de meesten ik van, dat doe je de voetballer. En mocht je volgend seizoen blessures krijgen of de vorm is vet of er komen betere spelers. En dat kan ik altijd hebben. Nou ja, dan kom je op de bank te zitten en dan dan ben je meestal misschien heel snel weer 14 en dat zou ik wel schande vinden.